Wij zamelen ongeveer een 6,5 miljoen kilogram per jaar in. Van paletboxen mocht u toch tellen dat er een 60-tal per dag binnenkomen. Op de gewone werkdagen, tussen de feestdagen of de verloofdagen kan het zijn tot 120 paletboxen per dag die toekomen. In het hergebruikcentrum van Houthalen-Helchteren komen de elektrische toestellen toe die op de 40 Limburgse containerparken worden ingezameld. Het merendeel van deze apparaten reist verder naar andere bedrijven die ze recycleren tot grondstoffen. Het andere deel wordt hier uitvoerig getest en hersteld indien nodig, om daarna verkocht te worden in de Limburgse kringwinkels. Enerzijds hebben we een milieudoelstelling. We willen zoveel mogelijk goederen proberen te hergebruiken als dat zinvol is. En anderzijds een tewerkstellingsdoelstelling. Dus ik ben nu de motor van een Bosch aan het reviseren. Dus dat is een hergebruikwasmachine waarvan ik denk dat het nog te maken valt. Nu, we zijn een tewerkstellingsproject, dus we leiden mensen op en een aantal van onze medewerkers worden opgeleid tot hersteller van elektrische apparaten. En die krijgen dan een doorgedreven opleiding gedurende een jaar om toestellen te herstellen. En ze worden daarbij bijgestaan door gekwalificeerd technisch personeel. Ik ben nu de lagers aan het vervangen met dit machine. Die motorlagers dus, die moeten dus meestal vervangen worden. De bedoeling is dat de werknemers na een jaar opleiding doorstromen naar de reguliere arbeidsmarkt. Jean Gerrits is een van de 200 mensen die hier te werk gesteld zijn. De helft daarvan komt uit Heusden-Zolder. Dat zijn mensen die om een of andere reden een tijdje werkzoekend zijn. Dat kan zijn door een faillissement, dat kan zijn doordat zij een aantal problemen hebben gehad. Enerzijds leren zij op de werkvloer een aantal zaken, een aantal vaktechnische competenties, maar anderzijds gaan wij ook nog werken rond arbeidsattitudes, sociale competenties, bijvoorbeeld samenwerken met collega's, op tijd komen, omgaan met gezag, al die dingen. Dus nu ga ik de temperatuur meten van elk programma, of die de juiste temperatuur gaat halen. Dus bij 30 graden, bij 60 graden en bij 90 graden, bij kookwas dus. Wat is hersteld, wat is hergebruikt, wat is nieuw, wordt ook genoteerd. En zo wordt het toestel 2 dagen getest in alle programma's, 30, 60 en 90 graden. Dan wordt het nog eens volledig nagekeken door de begeleiding hier. Wordt het dicht gedaan en gaat het naar de poetsafdeling. Dat is mijn job hier normaal gezien. Deze mensen blijven hier in principe 12 maanden. Nu, het is wel zo dat wij vanaf 9 maanden beginnen te werken rond solliciteren. Dat wil zeggen een sollicitatietraining, maar ook wel dat we samen met hen naar vacatures gaan zoeken, zodat zij na die 12 maanden kunnen een andere job vinden. Ik doe dat heel graag met een klommelaar, ik zou zeggen.